allemaal, welkom bij Meganessa TV. Vandaag gaan we een heerlijke kipgerecht maken. Dit kipgerecht hebben mijn vrienden en familie best wel vaak gevraagd om het recept. Dus vandaag ga ik jullie laten zien hoe je het moet maken. We gaan beginnen met de kip natuurlijk. Deze kip gaan wij als eerst wassen. Het is heel vaak dat mensen de kip niet gaat wassen, maar ook al ziet er de kip er schoon uit, maar je moet het altijd wassen. Als je het bij de supermarkt koopt of bij de slager, de kip dus altijd wassen eerst. Hier. Oké, nou gaan we de kip snijden. Ik snij eerst de kip in reepjes, lange reepjes. Ongeveer 1,5 centimeter breed. Zo. En nu snij ik de kip in kleinere stukjes. Stukjes van ongeveer 3 centimeter. Ik snijd meestal schuin. Maar je kan natuurlijk ook in blokjes snijden. Als het maar niet te groot is. Gewoon een goede bite size. Zo. Want wij gaan straks de kip nog even bakken. En dan wordt de kip ook natuurlijk iets kleiner. En je wil niet te groot snijden, dan is die ook sneller gaar natuurlijk. Anders doet het wel heel lang met bakken. Oké, dit was de laatste. Even checken. Ja, ik heb alles. Oké, nou doen wij alles in de bak. Zo, in een kommetje. Deze haal ik heel even weg. En dan heb ik hier zout. Ik doe 1 theelepel zout. Nou, misschien half. Iets te veel. En dan ook 1/2 theelepel witte peper. Als je zwarte peper hebt, dat is ook niet erg. En dan heb ik hier 1 teentje knoflook. Die ga ik gewoon persen. En doe ik gewoon met schil en aal, want dan is het makkelijker eruit te halen uit de knoflookpers. Zo. Zo, en dan kan je makkelijk de schil en aal eruit halen. En dan is je knoflookpers schoon. Oké, en dan heb ik ook nog eiwit. 1 eiwit. Dit is om de boel een beetje te plakken dadelijk. Want we gaan zo meteen bakken met tapioca meel.
Dit gaan we even goed mengen. En zo. Gaan we even goed mengen. Oh, ik ben bijna vergeten. Ik doe ook nog 2 eetlepels de tapioca meel erbij. En die gaan we even mengen. Oké, dit laten we even aan de kant. En nu gaan we even de groenten snijden. Ik heb hier 3 kleuren paprika's. Maar als je 1 kleur hebt, dat is natuurlijk ook prima. Maar gewoon even de groenten snijden. Ik snij paprika eigenlijk altijd makkelijk eerst de kopje. En dan snij ik het kontje. En dan maak ik eigenlijk een inkeping aan de zijkant. En dan ga ik het draaien. En dan zo makkelijk de zaadlijsten eraf. Zo. En dan heb je ook geen geknoeid met de pitjes en alles. Dan heb je alles in één. Oké, die. En dit kan je natuurlijk ook makkelijk breken. Dan kan je gewoon het steeltje weggooien. Deze ga ik niet alles gebruiken. Ik ga de helft gebruiken, want ik heb zoveel kip heb ik niet. Zo. Die en die en die. Oh. Vallen. Vervolgens snij ik weer in de lengte. En dan snij ik eigenlijk weer schuin, net als de kip. Dus een beetje even groot als de kip die ik net heb gesneden. Allemaal stukken van 2 tot 3 centimeter. Dat het makkelijk in de mond gaat. En niet van die hele grote stukken die je soms krijgt als je Chinese eten bestelt. Dan krijg je altijd van die hele grote stukken paprika. En dan denk ik, jeetje, moet het nou zo groot? Zo. Die gaan we gewoon. Oké, nou, de rest kunnen we gewoon bewaren. Voor een ander gerechtje. Of als we morgen lekker pasta gaan maken. Voor nu is dit genoeg. En hebben we hier de ui. En ik ga een heel ui gebruiken. Ik vind het super lekker bij dit gerecht. Oké, de ui hebben we net geschild. En nu gaan wij... ik denk ook hetzelfde als de paprika, zo ongeveer 2 centimeter. Ook zo in grove stukken. Die ook. In de lengte snij ik eerst in 3'en. En dan in kleinere stukken. Stukje, die gaan we weghalen. En dan de knoflook. Die gaan we even pletten.
wel makkelijk af te schillen. Ik heb nu 3 teentjes gebruikt, maar ik vind ja, veel knoflook vind ik gewoon super lekker. Maar als jullie denken, nou dat is een beetje te veel, dan kan natuurlijk ook eentje minder, hè. Maar ik hou van knoflook. Okay. Deze kunnen we gewoon klein snijden. Als je geen zin hebt om te snijden, kan natuurlijk ook met die knoflookpers. Maar ja, als je geen knoflookpers hebt, is dit natuurlijk ook een manier. De knoflook hebben we even grof gehakt. Die gaat naast de ui. Zo. Nou, dit is dus even ter voorbereiding van de kip cashew. En zo, de volgende stap is de kip bakken, oftewel frituren. En dan, even kijken, waar heb ik alles? Ja, ik heb alles. Nou, nu ga ik de pan pakken en de olie. En terwijl ik dat doe, vergeet niet te subscriben en natuurlijk ook te liken als je deze video leuk vindt. En ja, ik ga verder. Nou, we hebben net de groenten gesneden. Nu gaan wij naar de volgende stap, de kip bakken. En ik heb pas deze inductiekookplaat gekocht, dus ik vind het ook een beetje spannend om te gebruiken. En maar we gaan het zien. Volgens mij maakt hij een beetje lawaai, maar als het goed is hebben jullie geen last van. Maar nou, dan gaan we beginnen. Zo, nou gaan we de olie even opwarmen. Zo, ik heb hier 1 liter olie. Die gaan we even opwarmen. De olie is nu warm. Ik heb geen temperatuurmeter, maar wat ik eigenlijk altijd doe is een beetje oldschool. Dus ik pak gewoon een stokje, een houten stokje. En dan doe ik gewoon erin. En als er wat bubbels komen, dat betekent dat die al warm wordt. Dus nu betekent het dat dat wel good to go is. Dus dan kan ik gewoon de kip alvast beginnen met kip. Oké. Nou, ik pak een beetje van de kip. En dan doe ik het in de tapioca meel. Deze weer iets zachter. Dat is wat zo erg heet. Dit ga ik zo goed, hoe zeg je dat, coaten. Zodat die goed bedekt is door de tapioca meel. Dan kan wel nog een beetje. Oké, nou doen wij in de pan. Voorzichtig met de kip. Het erin doen in de olie natuurlijk. Dus als je erin doet, niet naar je toe, maar van je af. Anders spettert de olie natuurlijk op jou en dat wil je niet. Zo. Ook belangrijk dat je niet te vol doet in de pan. Want dan is die duurt het wat langer gaar. Zo, ik denk dat het nu wel genoeg is. Zo, nu doe ik even de volgende batch. Nou, je ziet dat hij al een beetje wat bruiner wordt, maar je wil dat goudbruin hebben. En ik hou ook dat die kip een beetje krokant wordt. Dat vind ik ook wel altijd lekker voor de bijt. Dan heeft de kip een beetje structuur.
wordt een beetje klitterboer door die tapioca meel, maar ja, dat is niet erg. Zo, deze doe ik ook alvast erin. Als je dit gerecht trouwens maakt, vergeet dan niet te taggen op Instagram. Oh ja, en volg mij natuurlijk ook op Instagram. En want ik ben benieuwd wat jullie van dit gerecht vinden. Deze lekkere kip cashew. En tag me op Instagram. En sowieso als jullie vragen hebben, en dan kan je natuurlijk op de comments hieronder zetten. En dat vind ik wel altijd leuk om te zien als andere mensen mijn gerechtje maken. Dit is, nou, deze kip zijn bijna klaar. Nou, ik zie dat er nog genoeg ruimte is voor andere kip, dus voor de tweede batch doe ik iets meer. Nou, de kip van de eerste batch is nu goudbruin, dus die kunnen we eruit halen. Kijk, hij is mooi helemaal bedekt met die tapioca meel. Dat maakt de kip ook lekker krokant. Zo. Dan gaan we naar de tweede batch. Als je zeker de kip gaat bakken, dan zie je eigenlijk helemaal niks meer door de tapioca meel die door de olie zwemmen. Maar dan ga ik eigenlijk met de klok mee de kip erin doen. Zo zie je ook waar je gebleven bent. Dan weet je ook hoe vol het is ongeveer. Even kijken ondertussen mijn kip. Hij is lekker krokant. Kunnen jullie horen? Hij is krokant. En meestal ga ik dan even proeven. Ik vind het zo ook al lekker eigenlijk. Het is maar goed dat mijn kinderen nu slapen, want anders is het helemaal op. Nou, inmiddels zitten we al de derde batch en die is ook al klaar. Ze zijn nu mooi goudbruin, dus die ga ik eruit halen. Kijk eens. Zo. Nou, dit is een soort van, ja, kip nuggets-achtig. Zo, je kan het nu al eigenlijk ook eten voor kinderen. Maar we gaan natuurlijk nog lekkerder maken met de cashewnootjes. Ik heb inmiddels de inductiekookplaat ook een beetje schoongemaakt. En mijn schort was ook helemaal, ja, veel witte vlekken, zeg maar. Dus het is wel belangrijk dat je een schort aan hebt. Want als je een zwarte kleding hebt, dan zit het helemaal onder de witte poeder. Oké, volgende stap gaan we verder met de kipcashew maken. Zo, ik heb nu alles klaargezet en nu gaan we beginnen met de laatste stap. Ik heb hier een hete wok. En ik pak gewoon de olie van de net waar ik de kip heb gebakken. Dus dan doe ik 2 eetlepels ongeveer. Nou, nog eentje dan. 3. Zo. En dan beginnen wij met de uien. De uien en de knoflook gaan erin.
Zo, die gaan we even fruiten totdat het een beetje glazig wordt. Ik heb de knoflook erin gedaan. En zorg dat de knoflook niet verbrandt. Dus even blijven roeren. En nu gaan we de paprika erin doen. Ziet er gelijk gezellig uit, zo al die kleurtjes. En nou doe ik al de kruiden erin. Eerst de oestersaus. Dit is de ketchup manis. Die gaat ook erin. En dan heb ik hier het kommetje van de net, van de kip en de tapioca meel. Die doe ik het water erin. En dan ga ik het mengen. En dan maak ik het gelijk schoon. Dan maak ik er een soort van papje van. En dan doe ik het in de pan. Zo, door de tapioca meel ontstaat er een dikkere saus. Dus die een dikkere saus geworden. En dan heb ik hier nog sesamolie. Waar is mijn? Oh, hier. Ga ik even een beetje proeven. Lekker. Doe ik nou iets zachter. En nu is het aan de beurt van de kip. De kip kan erin. Dan zie je gewoon dat krokante nu helemaal bedekt wordt door de saus. Nou, je wil eigenlijk, wat ik altijd doe, is niet helemaal roeren. Dus ik wil dat die kip een beetje van dat hele krokante structuur heeft. Dus ik vind het zo eigenlijk wel goed. En dan heb ik hier natuurlijk de cashewnootjes. De cashewnootjes heb ik gekocht, ongezouten en ook nog gebrand. Als die ongebrand is, dan moeten jullie natuurlijk eerst in de oven doen. Maar kijk even goed in de verpakking dat dat gebrand is en ongezouten. Als je geen ongezouten hebt, dan kan je natuurlijk de gezouten halen. Alleen doe even in de zeef even de zout weghalen, want anders wordt dat gerecht gewoon veel te zoutig en dat wil je niet. Zo. Kijk, en die kip cashew is klaar. En nu gaan we opdienen. Kijk, die ziet er super lekker uit. Kijken of alles past. Ja, net niet, denk ik. Ja, ik denk dat ik hier een paar laat.
dit is hem dan. Mijn kipcashew. Ik denk dat ik heel veel vrienden en familie heel blij maak met dit recept. Maar ik hoop dat jullie gaan proberen. En vergeet niet te abonneren. En natuurlijk ook mij op Instagram volgen. En als jullie dit gerecht maken, tag mij. En laat alsjeblieft weten wat jullie van vinden. En als je vragen hebt, laat ook natuurlijk ook weten. En ja, ik ga nu denk ik een late night snack doen. Want ik vind het wel erg lekker namelijk. Oké, nou tot de volgende video. En tot ziens. Doei.